Er is eigenlijk op drie punten, dus in laten we zeggen 2007 ergens, 2011 en 2016, met drie verschillende artiesten, of mensen eigenlijk, mensen die best wel heel dicht bij mij stonden op dat moment, heb ik eigenlijk een beetje dezelfde teleurstelling meegemaakt. Namelijk dat ik heel erg veel heb gestopt in iemand om als engineer diegene te ondersteunen. En als producer en zangeres, dus beats aangeleverd, recordings gedaan, vocals aangeleverd, mixes gedaan en voor grotendeels eigenlijk gratis of bijna niks. En dat diegene me dan eigenlijk heel erg heeft laten zitten en eigenlijk bijna eruit heeft geschopt, zeg maar, zo van ja, ik ga nu zonder jou verder, of zonder het ook aan te kondigen. Ja. Ik heb dus een beetje sindsdien, ja, ook wel natuurlijk, mijn werkwijze aangepast. Maar meer ook van, oké, drie keer dezelfde les. Dus eigenlijk een beetje alsof het leven zegt van, nou, volgens mij heb jij dit nog niet geleerd. Doe het nog maar een keer. Doe maar even overnieuw. Ja, ja. Nog een keer, herkansing. Ja, dat is echt te goed gelovig misschien. Of ja. Te welwillend en te weinig met mijn eigen grenzen bezig. En met mijn eigen, wat ik zelf nodig heb, zeg maar. En dat heb ik moeten leren met drie hele harde lessen. Ja. En dus dat zie ik als dieptepunten. Dus om de persoonlijke band die ik met iemand had, die dan kapot gaat, zeg maar. Ja, ja, want je zegt het nu heel netjes en ik weet niet over welke mensen dit gaat en hoeveel ik zeg expres namen. Niet over wie het gaat. Helemaal geen namen te noemen. Maar van wat ik nu hoor, hebben deze mensen je dus gewoon knijterhard genaaid. Ja, je hebt heel hard voor ze gewerkt en waarschijnlijk op het moment dat er geld verdiend werd, exact, hebben ze je gezegd van nou super bedankt, wij gaan verder. Ja. Hoe verwerk je zoiets? Want dat is naast dat het werk technisch heel onhandig is het je vertrouwen. Mm-hmm. Wat natuurlijk gewoon in mensen wat kapot gemaakt wordt. Ja. Hoe zorg je ervoor dat je dan daarna toch gewoon weer verder kan gaan? Eerst even rouwen. Mm-hmm. Dus eerst even gewoon heel verdrietig zijn. Nadenken over wat is er nou eigenlijk precies gebeurd. En beter grenzen leren stellen. Dus zeg maar, vanaf 2016 heb ik dan ook echt, ben ik veel strenger geworden als het gaat om betaald worden. En niet te veel omlaag gaan als iemand aan het afdingen is van goh, kan het wat minder. Nee, want dit is mijn prijs en dit is wat ik aanlever, dit is wat ik erin stop.